Dat we begin september te maken hebben met meerdere dagen met tropische temperaturen is toch wel echt heel bijzonder voor Nederland. En de komende dagen blijft die warmte nog even hangen. Dus kun je nog verkoeling gaan zoeken op het strand of bij het zwembad. En ook vandaag werd in Deventer verkoeling gezocht bij het water. En zoals ik net al zei, de komende dagen houden we die warmte nog even vast. Er ligt een hoge drukgebied boven een groot deel van Europa. En dat is ook een gebied waar vrijwel geen bewolking voorkomt, waar de zon ongestoord kan schijnen en waar die warmte vanuit het zuiden dus onze kant op komt. Er zijn maar een paar gebieden in Europa waar buien vallen. Griekenland, het uiterste noorden van Scandinavië en ook het westelijke puntje van Spanje en Portugal krijgt met wat buien te maken. Maar in Nederland dus vrijwel geen bewolking en ook de komende dagen nog geen neerslag. En dat gaat gepaard met hoge temperaturen. Merken we vanavond ook dat die warmte van overdag blijft nog even hangen. En op het moment dat de zon ondergaat, rond kwart over acht vanavond, ligt de temperatuur nog ruim boven 20 graden. Zo'n 23, 24 graden, met ook maar heel weinig wind. En in de loop van de nacht gaat de temperatuur dan geleidelijk wel wat verder omlaag. Aan het einde van de nacht zo'n 14 graden in het binnenland, maar aan zee is het nog behoorlijk warm, met 17 of 18 graden. En ook vannacht geen wolkje aan de lucht en heel weinig wind. Dan gaan we eens even naar morgen kijken, want ook dan staan er tropische temperaturen op het programma. 30 graden of meer in vooral het midden en het zuiden van het land. Daar kan het zelfs 31 graden worden. En in de kustgebieden kan in de loop van de middag een wind vanaf zee opsteken. En daar blijft het dan net iets onder 30 graden. En ook tijdens het weekend is het nog warm. Zowel zaterdag als zondag, regionaal nog 30 graden, vrijwel geen bewolking. En pas op maandag gaat de bewolking wat toenemen en kunnen we voor het eerst weer met een paar buien te maken krijgen. En dan begint het ook geleidelijk wat af te koelen.